Hoi, ik ben Maaike van Op Maar Huizen. Welkom hier op de Enianceert in Winsum. Wij hebben deze rijksmonumentale boerderij getransformeerd tot wierde voor cultuur en natuur. Sinds 2017 zijn we bezig geweest met het maken van plannen, het zoeken van financiering, een hele grote verbouwing. En sinds vorig jaar zijn we geopend. En we hopen dat we hiermee een heel mooi voorbeeld kunnen laten zien vandaag. Van erfgoed, transformatie van erfgoed en hoe je dat kan delen met een breed publiek en dat het nog steeds van waarde kan blijven voor haar omgeving. Mijn naam is Bram Verhaven, ik ben adviseur landschap en cultuurhistorie bij Staatsbosbeheer in Groningen en in Friesland overigens. En wij staan hier op de boerderij van Maarhuizen 1, voorwerk Maarhuizen heet het ook. En dat is een boerderij die anderhalf jaar geleden weer terug uit de pacht is gekomen bij Staatsbosbeheer. Het staat op Maarhuizen naast de Enianceheerd. En we proberen dit te ontwikkelen tot een locatie waar binnenwerk zit. En dat zijn mensen die voor ons het werk in het groen doen. Dus het wordt een werkplaats. En verder is het een locatie die zich gaat ontwikkelen als verlengde eigenlijk van wat er op Maarhuizen 3 gebeurt. Dus cultuur en natuur. En dat is hetgene wat we eigenlijk hier tonen. Dus de leegte.